Zijn er miljoenen gestoken in een mislukt energieproject? Het is donderdag 4 februari. Dit is Zeeland Nu. Testcentrum Getijdenenergie blijft bouwput. Kom niet te vroeg naar de Prikstraat. En ook Studentenkamerfestival is online. Goedenavond. Het moest een paradepaardje worden op het gebied van getijdetechnologie. Het testcentrum voor getijdeturbines in de Grevelingendam. Maar de bouw ligt door geldgebrek al sinds 2019 stil. En de vraag is nu of de miljoenen subsidies die de provincie en het Rijk in het project hebben gestoken terecht zijn gegeven. Hier in de Vlakese spuisluis, net buiten Bruinnisse, had al in 2018 een baanbrekend project moeten verschijnen. Een testcentrum voor getijdeturbines dat Zeeland op de kaart zou zetten als pionier op het gebied van getijdenenergie. Hier in deze spuisluis willen we turbines testen om later op grotere schaal, op de Brouwersdam, een grote getijdencentrale te bouwen. En we gaan samenwerken met onze buren, provincie Zuid-Holland en met Rijkswaterstaat en met bedrijven om die investering rond te krijgen. Maar de investering kwam niet rond en dit is het voorlopige resultaat. Een constructie die verre van af is, maar waar wel 8,2 miljoen euro subsidie in is gestopt. Dus deden we beroep op de Wet Openbaarheid Bestuur, de WOB. Zo konden we inzage krijgen in de financiële afwikkeling van het project. Provincie Zeeland maakte 118 van de 173 documenten openbaar. 55 documenten werden geheim gehouden. En daar waar het ging om relevante financiële gegevens, kregen we dit opgestuurd. Pagina na pagina zwartgelakte gegevens. Wat we wel konden lezen was dat de financiering van het project vanaf het begin af aan onzeker is geweest. Geen enkele investeerder maakte geld over, waardoor geen enkele bank geld uitleende. En toch zijn er door diverse overheden, waaronder de provincie Zeeland, meerdere miljoenen subsidie overgemaakt. Op dat moment is daarop geoordeeld dat dat zo was. Dus men heeft alles goed bekeken en dat oordeel is op die manier geveld. Gaandeweg is dus gebleken dat er in ieder geval kapitaal te weinig is om het hele project op dit moment af te ronden. We zoeken nu dus ook vooral hoe kunnen we het project alsnog toch afmaken, want men is al heel ver. En daarna zal zeker ook gekeken worden, is het oordeel wat toen gegeven werd ook het juiste oordeel geweest, want anders had je niet in deze situatie gezeten. De waarde van het bouwwerk dat er nu ligt is volgens de beschikbare informatie ergens tussen de 3 en de 5 miljoen euro. De rest van de subsidie is dus ergens anders aan opgegaan, maar gedeputeerde debat wil daar nu niets over zeggen. Op dit moment is het vervolg het belangrijkste waar we naar kijken. Kortom, op deze manier kunnen wij niet controleren wat er met het geld is gebeurd. En kunnen wij als journalisten op deze manier ons werk niet doen. Uiterlijk in maart moet duidelijk worden of er voldoende vertrouwen en geld is om dit testcentrum af te maken. Zo niet, dan wordt deze constructie gesloopt en vloeien er miljoenen aan subsidie zomaar het water in. En die onzekerheid was er niet geweest wanneer er gewacht was met het overmaken van de subsidie totdat het andere geld er daadwerkelijk was geweest. De GGD roept mensen die een vaccinatieafspraak hebben in de Zeelandhallen op om niet te vroeg te komen. Gisteren kwamen bij Omroep Zeeland meerdere reacties binnen van mensen die door de grote drukte lang hadden moeten wachten. Deze week worden thuiswonende 85-plussers en zorgmedewerkers in Goes gevaccineerd. En dat loopt nog niet altijd even soepel. De ouderen komen natuurlijk wat vroeger. Die vinden het spannend. En dat geeft wat uitdagingen. Ja. We merken ook dat ouderen vaak het toilet willen gebruiken. Dus wij hebben daar extra voorzieningen voor getroffen. Extra minder valide toiletten. Extra stoelen in de wachtrijen. Dus dat de mensen niet te lang hoeven te staan. Dus eigenlijk al die zaken hebben we aangewerkt om dat voor de mensen prettig te maken. Kijk, dat was hem al. Ondanks de maatregelen moeten mensen zich aan de afgesproken tijd houden. Kom alstublieft op de gegeven tijd van uw afspraak om deze problemen te voorkomen. Alle Zeeuwse basisscholen gaan maandag weer open. Op één na. De Rooms-Katholieke Sint-Antoniusschool in Oud-Vossemeer blijft dicht. De West-Brabantse koepel, waar de school onder valt, vindt het niet veilig en verantwoord om open te gaan. Voor alle andere scholen geldt dat per school en zelfs per groep wordt bekeken hoe er les gegeven gaat worden. En daardoor kunnen er ook grote verschillen zijn tussen de scholen.
Het Openbaar Ministerie eist bijna 15 maanden cel en een taakstraf van 180 uur voor een 21-jarige man uit Grauw. De man wordt onder meer verdacht van het neersteken van een buschauffeur in Hulst. De verdachte was buiten de bus, maar had ruzie met mensen in de bus. En daarom sloeg en schopte hij tegen het voertuig aan. Daarop ging de buschauffeur naar buiten en dat escaleerde uiteindelijk tot de steekpartij. De buschauffeur hield er een wond van 12 centimeter aan over. De verdachte ontkent dat hij degene is geweest die de buschauffeur heeft gestoken. En ook zijn advocaat vindt dat er niet met zekerheid kan worden gezegd dat zijn cliënt de dader is. Hij vraagt om vrijspraak. Er is vanmorgen een drugslaboratorium gevonden in Waterland-Kerkje. En daar zijn 3 mensen op heterdaad betrapt. Het lab zat aan de Nozemansweg. De politie heeft nog niet laten weten welke drugs er precies werden geproduceerd. Weinig toiletvoorzieningen, dichte restaurants, vrachtwagenchauffeurs hebben het moeilijk in de coronatijd. Maar niet alle chauffeurs zitten bij de pakken neer. Nee, dat vind ik dat heel veel meevalt. Ja, je kan bij de bedrijven is het wat meer afstandelijk, doordat er wat platen voor de balie zitten en dergelijke. Maar voor de rest hebben we over werk sowieso nog niet te klagen. Den Boer heeft nieuwe manieren gevonden om zich te vermaken. Een sudoku-puzzeltje maken en een filmpje kijken. Dus, ja, en veel bellen. En hij geeft zijn leven dan ook nog steeds een dikke voldoende. Nou, toch wel nog wel gewoon een 8 hoor. Ik vind het nog gewoon goed. Ja hoor, het is wel heel goed te doen. Morgen begint het festival Stukafest. Dat is normaal gesproken met optredens in studentenkamers. Maar ja, u raadt het al, dat kan niet dit jaar. Dus is er een online versie. Er is een livestream met optredens die van tevoren zijn opgenomen op verschillende locaties in Nederland. Zoals in de Schouwburg in Middelburg. Stukkenfest, dat staat voor Studentenkamerfestival. En dat is 20 jaar geleden in Nijmegen voor het eerst begonnen. Eigenlijk uit studenten van, we willen eens een feestje met wat goedkopere optredens, andere locaties. En toen dachten een paar mensen, oh, dat gaan we in studentenkamers doen. En nou, zo is het eigenlijk heel erg gegroeid. Tegenwoordig proberen we het ook wel contacten onderling te leggen en mensen te verbinden in de stad. Zoals ook in een café proberen we te organiseren dat er ook mensen meer zelf uit de stad. Maar ook dat ze eerst naar studentenkamers gaan kijken, dat ze ook een andere visie van de stad krijgen. En hoe dat studentenleven er nou eigenlijk een beetje aan toe gaat. Heel leuk. Ja, goed initiatief en veel toegankelijker voor studenten om ook naar voorstellingen waar ze normaal gezien misschien niet naartoe zouden gaan. Om dat toch wel te zien. En studentenkamer is een beetje nagebootst, zodat ook al is het op de camera, het lijkt toch alsof dat in de studentenkamers zijn. De eerste vrijdag van februari is Stukkenfest Middelburg. Wij gaan samenwerken met Tilburg en Nijmegen. En normaal is op een fysieke editie hebben we 3 rondes, verspreid over 7 locaties. En dan kan je zelf je invulling geven. En dan kan je eigenlijk zelf kiezen aan de hand van links. Ik ga een goochelshow zien, bijvoorbeeld in Nijmegen, een rockbandje in Middelburg en een dansact uit Tilburg. Het is wel een beetje anders, want normaal krijg je natuurlijk heel veel energie van het publiek. En dan heb je echt zo'n adrenalinekick als je dan gaat beginnen. En dat heb je voelt minder. Het publiek echt. Ja. Dat heb je, ook al zie je het publiek normaal gezien niet, normaal gezien voel je het wel. Provinciale Staten van Zeeland hebben morgen weer hun eerste grote algemene vergadering van het jaar. Wel in een andere bezetting. Statenlid Eelco van Hoeker is overgestapt van Forum voor Democratie naar de Partij voor Zeeland. En die is daardoor nu de grootste oppositiepartij. De Forumfractie begon 2 jaar geleden na de statenverkiezingen met 5 zetels en heeft er dus nu nog maar 2 over. Toch blijven ze optimistisch. Het motorblok van Forum voor Democratie, dat zit er nog in. We gaan dus gewoon met z'n tweeën door. En overigens, als anderen die zijn afgesplitst naar ons terug willen komen, van harte welkom. Want volgens mij kan dat. We hebben een prima samenwerking gehad op Zeeuws niveau en daar kunnen we gewoon mee doorgaan. Maar wij hebben voldoende kracht in onze fractie om met de volledige energie weer verder te gaan. Wij gaan gewoon door. Jammer dat mensen weggaan, maar het zal aan ons niet liggen.
Eelco van Hoeken wilde niet verder onder Thierry Baudet, maar voor u en voor Fred Walravens ligt dat anders. Absoluut. Forum voor Democratie is Forum voor Democratie niet zonder Thierry Baudet. Thierry Baudet is de oprichter van de partij, de ideeëndrager. En daar staan wij achter. Wij zijn gekozen op de lijst van Forum voor Democratie. En de heer Walravens en ik zien geen enkele reden om uit Forum voor Democratie te stappen. Bij het provinciehuis is Ariane Lafortz. Ja, Ariane, even dreigt er nog meer versnippering in Provinciale Staten, toch? Ja, want de vrees bestond toen Eelco van Hoeken uit Forum voor Democratie Zeeland stapte, dat hij voor zichzelf zou beginnen en dat er nog meer partijen zouden komen, dus in Provinciale Staten van Zeeland. Maar dat is niet gebeurd omdat hij zich dus heeft aangesloten bij de Partij voor Zeeland. Maar reken even met me mee. Provinciale Staten van Zeeland, zeg maar de Zeeuwse Tweede Kamer, telt 39 zetels. Iets meer dan de helft is voor de coalitie van CDA, VVD, SGP en P van de Arbeid, Partij van de Arbeid. En dan blijven er 19 zetels over voor de oppositiepartijen. En dat zijn er maar liefst 11. Dus ja, je kunt je bedenken, dat zijn natuurlijk een hoop tweetallen, eenmanspartijtjes. En dan ook Partij voor Zeeland als relatief de grootste dan met 3 zetels. Maar de vraag is natuurlijk wel, wat kunnen al die kleine partijtjes nou nog uitrichten in politiek Zeeland? Met goede ideeën kom je heel eind, is toch de ervaring. En dan merk je toch dat er serieus naar geluisterd wordt en dat als het verhaal goed is, dat het toch wel tot succes leidt. Echt een vuist maken is lastig. Je merkt dat het met onderwerpen die heel duidelijk zijn, waar partijen duidelijk beeld bij hebben, gaat het nog best goed. Dan kun je vrij snel met elkaar digitaal afstemmen. Maar je merkt wel dat het lastig is bij wat abstracte onderwerpen of wat specialistische onderwerpen. Ja, dan is het moeilijk om voldoende partijen mee te krijgen. Al beginnen we natuurlijk vaak toch met een van de coalitiepartijen om die zover te krijgen dat ze even meedoen. We hebben 39 statenleden. Nou, en die vormen dan fracties. Maar het is wel langer vergaderen dan dat je gewend bent. En nogmaals, als je zoveel vragen krijgt naar aanleiding van onderwerpen, wil je als college ook antwoorden geven. Dus het is gewoon intensiever. Nou, je ziet dat sommige mensen die dan afscheid nemen van hun fractie, dat die na verloop van tijd zich aansluiten bij een andere fractie. Dus dan ontstaat er toch wel weer nieuwe clusters. Dat is ook prettig, want het is niet eenvoudig om als eenling zitting te hebben. Omdat je dan toch helemaal alleen als statenlid voor jouw politiek gedachtegoed moet opkomen. Maar het kan en het gebeurt. En ik moet zeggen dat in de vergaderorde houdt iedereen zich gelukkig aan de afspraken die we daar samen over maken. Dus het is werkbaar. Ja, en even voor de duidelijkheid, dit zijn dus archiefbeelden, want ook morgen is het weer digitaal vergaderen, Ariane. En wat staat er op de agenda? Ja, zeker, inderdaad. Ja, ze gaan het morgen opnieuw hebben over de Zandijk, een beladen dossier. Ze gaan het ook hebben over de draaiing van de baan van vliegveld Midden-Zeeland in verband met de aanleg van dat grote waterpark Veersemeer. Maar goed, hè, 15 partijen dus die vragen gaan stellen. Dus dat wordt een gecompliceerde en ook lange zitting. Dankjewel, Ariane. De dag begon mooi met een zonnetje. In de middag kwam er meer bewolking, wat vanavond kan leiden tot een paar buien. Het was vandaag 8 tot 10 graden. Morgen ook wel wat zon, maar minder dan vandaag. En ook dan later op de dag kans op een bui. En in het weekend wordt het kouder en zit er sneeuw aan te komen. Tot zover Zeeland nu. Ik wens u een hele fijne avond.